Meneer de boekenman, Ja, er zit een vogel in jouw winkel. dat gebeurt wel, ja. Ja? Ja. Maar het zou... Komt hij er wel weer uit? Nou, nee, meestal moet ik hem helpen. Dat krijg je als je de deur altijd open hebt. Oh ja. Kom. Gaat de goede kant op. Kom. Dan is hij even bewusteloos nu. Hopen we maar tenminste. Wacht even, kom ik even naar jou toe? Ja. Oh, dat is niet nodig. Hij komt naar uit. Een hartje klopt. Och, Heftig. zou je dit nog doen? Jawel.